fucking dikwijls communal. Hello mensen. Zo ja, En dan niet fucking hoor, dat die fucking sound record op je. Het is op een vlog, mensen, kijk ja. Was Waldo. Wally. Look, I don't think it's possible, bro. I can't go, bro. I like to stay up out the mix. I don't want. I don't think it's possible, bro. I can't. Ay, die video dat ze niet kennen. Platform. Kom na weer, laat je horen hoe kan het. Oh, hoi met voet. Oh, hoi. Nee, kom. Ons vat nou broes. Nee, bro. Ons vlog count. Hallo, bro. Sal het zelf doen. Kom speciaal. Ja, bro, wat komt nou? Wat komt nou? Wacht net af, onze bro. Meneer Wiekels, wacht net af, alsjeblieft. Loop dit voorbij mij. We gaan het labben. We gaan het labben. Gewoon Naar buiten of wat? Kijk zo, bro. Hoi. Ben moes. Hier. Samen met meneer, alsjeblieft. Kom, wat wil jullie doen? Alsjeblieft. Van vandaag laat ik ook aan ons Meneer kan nou op een kwad lijken. Meneer, die is strijdwijs. Je lacht zo zacht. Hey, die kan... Dank je. Adriano. Awet jai pe. Adriano. Awet jai pe. Hello boy one ka. Ha? Adriano. Joran. Asuri. Yeah, boy. Why are you running? Janneke, we gaan het Janneke. Ga Janneke. Als we ons gaan vandaag street is recht aan. Ja. Van ons vandaag Rwanda moet net in die camera vastrijden, Rwanda. Net smile. Die camera, joh. Ja. Rwanda kan ons wel. Rwanda kan ons wel, no. Rwanda, die camera zie. We gaan het rush. Gaan het goed? Wat?